van het voetbal. Dat is één iets van mijn uitlaatklappen, het voetbal. Vanavond kom ik speciaal voor Charlie de Ketelaar. Ik vind dat een goed spelertje. Van onze kant uit is dat een kleine moeite om een paar uur aanwezig te zijn voor hun. Om handtekeningen uit te delen, om op de foto te gaan. En het is gewoon fijn om de glimlach te zien op hun gezichten. En dat doet ons enorm deugd. Kom lachen, hè. Dat is zeer belangrijk dat ook de mensen met een beperking een plaats hebben in ons stadion en dat wij ze ook naar de matchen kunnen laten kijken op dezelfde manier als andere mensen. En ja, dat zo'n avond georganiseerd wordt, dat is gewoon belangrijk. En ik herken mezelf ook in die kleine kindjes. Ik deed dat vroeger zelf ook om zo foto's te vragen aan de spelers. En ja, dat is gewoon belangrijk voor de fans. Ik denk dat Club Brugge een club is die voor iedereen toegankelijk moet zijn. We willen die mensen ook graag helpen in alle mogelijke manieren. En, dat zij ook zoveel mogelijk naar het stadion kunnen komen, dat we ook zoveel mogelijk contact hebben met die mensen. Omdat het voor hen natuurlijk misschien niet altijd even gemakkelijk is om hier te geraken of bij ons te geraken. Dus dat zo'n avonden dan ook speciaal voor hen georganiseerd worden is gewoon heel fijn. En ik zeg het, als je dan de glimlach ziet bij die mensen, dat doet dat ons enorm veel deugd.